Hartelijk welkom bij een nieuwe aflevering van de 3 van Grafi, waarbij ik iedere week 3 wedstrijden, voornamelijk van de Limburgse clubs in het betaald voetbal, probeer goed te voorspellen. Heb ik een wedstrijd helemaal goed voorspeld, kreeg ik 3 punten. Heb ik winst, verlies of gelijk spel goed, kreeg ik 1 puntje. En heb ik niks goed, kreeg ik uiteraard 0 punten. Ik probeer aan het einde van het seizoen op 74 puntjes te komen. Er is een hoop werk nog aan de winkel. Lukt dat niet, dan geef ik een Erima voetbalkliniek en 10 Erima trainingsballen weg aan Emes namens een vereniging. Dus stuur die reactie in namens de vereniging en wint die vereniging aan het einde de mooie kliniek en die 10 ballen. Gaan we kijken wie het afgelopen weekend gedaan heeft, wie gepresteerd heeft, zoals ze dat zeggen. En dan beginnen we in Sittard, waar Fortuna Sittard de opname tegen FC Groningen. Mijn voorspelling was, Fortuna toeskennende een 3-1 overwinning. Ze wonnen met 1-0, heel belangrijk. 1 puntje voor Graaf, maar 3 voor Fortuna. Super gedaan, man. Hè? En dan gaan we naar VVV, dat hij een hele moeilijke uitwedstrijd had tegen AZ Alkmaar in Den Haag. De laatste wedstrijd waarschijnlijk in Den Haag die AZ speelt. Je weet het allemaal, het verhaal, het dak was ingestort. Het is gemaakt. Het is nu wachten op de gemeente Alkmaar of ze terug mogen voor de volgende wedstrijd in het eigen stadion. Maar AZ VVV, mijn voorspelling was 2-0 voor AZ. En dan had ik al zoiets rekening gehouden. Dan heeft VVV het goed gedaan. Nou, AZ won met 1-0. VVV heeft het heel goed gedaan, stond heel compact. En onder jij, Driessen, Zussen, dat spelers toch dichter op elkaar spelen, bevlogener spelen. En nou, volgende week beter resultaat. Maar deze keer 1-0 voor AZ, 1 puntje voor Graaf, 0 voor VVV helaas. En dan gaan we naar de keukenkampioen divisie, waar ik zelf aanwezig was bij Roda JC, Excelsior, altijd gezellig in Kerkrooij. Het voetbal was eigenlijk, vond ik, niet eens zo heel verkeerd, de uitslag wel. Ik had voorspeld een overwinning voor Roda JC, het wordt 1-4 voor Excelsior. 0 punten voor Grafi, ook 0 voor Roda. Maar nogmaals, het voetbal van Roda, de kansen die ze zichzelf creëren, geweldig. Alleen achterin het dan nog dicht houden en niet de bal in de eigen goal. Shit, is wel zo handig. Gaan we kijken wat er de komende week te wachten staat voor ons. En dan beginnen we uiteraard weer bij Fortuna Sittard. Dat een bijzonder lastige uitwedstrijd heeft bij PSV. En PSV gaat niet goed onder Mark van Bommel dit seizoen. En het zal toch niet zo zijn dat Fortuna het Waterloo werd voor trainer Mark van Bommel. Ik denk het niet. Want Fortuna uit en Does is een wereld van verschil. Vandaar mijn voorspelling. PSV Fortuna Sittard 4-0. Dan gaan we naar VVV. Een superbelangrijke wedstrijd. VVV Toes tegen Emmen. VVV, wat ik net al zei, speelt compact. VVV heeft wel iets vertrouwen getankt. Toes tegen Emmen, een zware opgave, maar ik denk dat VVV aan het langste eind trekt. 2-1 voor VVV. En hou de opgeleverde spits Soriano in de gaten. Dan gaan we naar de keukenkampioen-divisie, waar MVV toespeelt tegen Jong FC Utrecht. En dan zit ze tussen bij zijn MVV-supporter. En dan zegt ze, tegen wem spelen we vanavond? Wem komt er naar de Geusel toe? Jong FC Utrecht. Dat boeit toch niet? Mensen, laat die jonge teams toch weg in die competitie. Verschrikkelijk. Ik hoop dat MVV een beetje scherp is. Dat verwacht ik ook. Mijn tip, MVV Jong FC Utrecht 3-1. Dus toch even naar de Geusel. Dit waren mijn voorspellingen. Ik ben heel benieuwd wie jij erover denkt. Laat het me weten op mijn social media. En misschien wint jij wel die 10 ballen en de kliniek voor uw vereniging. Ik ben benieuwd. Ik zou zeggen, tot de volgende week. Tot de 3 van Grafi. Hoi!